Het is tot nu toe nog niet het seizoen van Jordi Klaasie. De middenvelder raakt aan het begin van het seizoen geblesseerd en traint nu met een apart groepje om weer te herstellen van zijn blessure. Ik heb een ontsteking in mijn simfys heb ik opgelopen. Op je? Simfys. Wat is dat? Ja, dat moest mij ook helemaal uitgelegd worden. Dat was voor mij ook iets heel nieuws. Nee, dat is tussen je schaambeen in eigenlijk onder je buikspier. En dat is een vervelende blessure eigenlijk, waardoor je constant met rennen, sprinten, krijg je een soort van steek en houdt je tegen om eigenlijk te doen wat je graag wil doen. En ik heb er eigenlijk iets langer mee doorgelopen dan misschien vooraf beter was geweest. En het was helaas een vervelende blessure. Ja, hoe is dat ontstaan? Ja, dat is heel lastig. Je hebt meerdere oorzaken daarvan. Het is een stukje misschien met disbalans. Het kunnen zoveel oorzaken zijn. Maar uiteindelijk voor mij is het gewoon zaak om zo snel mogelijk terug te keren. Klaasie deed dit seizoen alleen mee voor de Champions League tegen Dynamo Kiev en Victoria Pilsen. Goedmondson, nou maakt hij dan alle onzekerheid een einde? Dat doet hij en dat doet hij fraai ook. De rest van de wedstrijden keek hij thuis voor de tv. Frustrerend, zo lang aan de kant? Ja, tuurlijk. Elke voetballer wil wel voetballen, wil bij de groep zijn. En dan wil je niet binnen trainen. Ik bedoel, dat is het minste wat je leuk zou vinden. En ik denk, geen één voetballer die voelt zich daar prettig bij. En ik ook niet. Maar het hoort er wel eenmaal bij. En helaas is dit mij nu overkomen. Dat kan. Dat kan. En het moet dan raak zijn. Binnengepaast door Klaasie, maar geen treffer. Voor de coronaperiode had je al een tijdje natuurlijk een basisplek. Maar je zat in een lekkere flow. En dan wordt dat natuurlijk afgekapt. En dan nu begin je toch weer een soort van aan de zijkant. Dan moet je weer terugknokken in het elftal. Hoe is dat voor jou? Ja, dat is lastig. Precies wat je zegt. Ik zat in het elftal natuurlijk vorig jaar eigenlijk ook zo'n fase gehad. Maar goed, dat zijn ook dingen die bij het voetballen hoort. Voor mij is het belangrijk om gewoon weer plezier weer terug te krijgen. En gewoon lekker weer bij de groep te zijn en met de groep te trainen. En wat er daarna gebeurt is aan mezelf om gewoon keihard te werken. En hopen dat je zelf zo snel mogelijk weer een team kan knokken. Ja, want vorig jaar zei je er al het een en ander over. Van dat je al wat ouder en wijzer bent. Ja. En dat je daar minder druk over maakt. Hoe is dat nu? Ja, ik sta er zelf in. Ik ben ook inmiddels alweer 29. Maar je gaat je natuurlijk minder snel druk maken dan vroeger. Als ik vroeger bijvoorbeeld een keer op de bank zat, dan ga je helemaal nadenken, et cetera, et cetera. Maar nu, het is zoals het is. En het is gewoon aan jezelf om in je team te knokken. Ik denk dat 80% ligt gewoon aan jezelf. En het laatste beetje moet je natuurlijk vertrouwen van de trainer krijgen. Gelukkig voor Klaasie, het duurde het seizoen nog heel lang. Met heel veel mooie wedstrijden. Waar kijk jij naar uit? Ja, om zo snel mogelijk weer op het veld te staan natuurlijk. Met de jongens gewoon te trainen. Het duurt voor mij al veel te lang. Dus ik ga niet te veel naar dingen uitkijken. Maar voor mij is het gewoon belangrijk om gewoon snel weer met de groep te gaan trainen. En vanuit daar natuurlijk wedstrijden te gaan spelen. Ja. Is er nog een specifieke wedstrijd dat je denkt, nou daar kijk naar uit. Die staat, Nee, voor mij zijn alle wedstrijden, wil je natuurlijk graag erbij zijn. Europa Cup is natuurlijk supermooi. Daar heb ik al een gedeelte van gemist. Dus ik ga geen druk op mezelf opleggen van wanneer ik er graag weer bij wil zijn. Of welke wedstrijd. Ik werk er hard aan en laten we hopen dat het zo snel mogelijk is.